Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En beginnen met het bericht dat dieven 40 airco's hebben gestolen. Het ging om een industrieterrein aan de Cerulora-weg. De dieven zijn via het dak naar binnen gekomen en hebben daar 40 airconditioners gestolen. En wat opvalt is dat Curaçao de laatste tijd te maken heeft met grote inbraken. Die worden relatief professioneel uitgevoerd en telkens wanneer de criminelen ergens binnenbreken, gaan ze er met een grote hoeveelheid spullen vandoor. In dit geval dus 40 zogenaamde split unitair conditioners. Luxe airconditioners, die waren al verkocht voor een project met luxe woningen, maar waren nog opgeslagen in het industrieterrein. De politie heeft de zaak in onderzoek. Politie zoekt getuigen van schietpartij, dat hebben ze gisteren laten weten. Het gaat om informatie over een zaak die vermoedelijk verband houdt met een poging tot moord in juni. Met behulp van deze informatie hoopt de politie de verdachte te kunnen opsporen. Op zondag 14 juni 2026 tussen 4:30 's middags en 6 uur vond er een ernstig incident met vuurwapens plaats op de parkeerplaats van een apotheek aan de Rooseveltweg. 2 mannelijke verdachten, beide gewapend met een vuurwapen, losten meerdere schoten in de richting van een groep van 4 personen. De politie die wil weten wie informatie over deze zaak heeft, want na de daad vluchtten de 2 verdachten weg in een grijze Kia Rio met geblindeerde ramen. Waarschijnlijk van een bouwjaar tussen 2022 en 2024. De politie doet een beroep op de gemeenschap om informatie te verstrekken die kan bijdragen aan het oplossen van deze zaak. Dus was u getuige van deze schietpartij? Heeft u beelden daarvan? Heeft u meer informatie? Neem contact op met de politie via 917 of 108. Curaçao lanceert Tourism and Health project. Dat is gisteren gebeurd en Curaçao slaat daarmee een nieuwe weg in om de volksgezondheid en de economie te beschermen. Met het Tourism and Health Program gaan de zorgsector en de toerismebranche nauwer samenwerken om gezondheidsrisico's sneller op te sporen. En dan gaat het vooral over de groeiende toerisme op Curaçao. Meer dan 500.000 cruise-toeristen, om maar wat te noemen. Maar daarmee groeit bijvoorbeeld ook het risico op infectieziekten. En dat is al eerder naar voren gekomen met de mazelen. Het nieuwe programma moet zorgen voor snellere waarschuwingen en betere informatieuitwisseling tussen de overheid en bijvoorbeeld de hotelsector. Moderno verliest beroep. Dat gaat over de J&M X-Farm Moderno NV. Die heeft een hoger beroep verloren. Dat het had ingesteld tegen de stichting Sunset Heights en een inwoner van de wijk. Met deze zaak wilde Moderno de betaling van een eerder opgelegde boete opschorten, maar daarin is het bedrijf niet geslaagd. De rechter heeft de Moderno geen gelijk gegeven en daarom moet de boete die was opgelegd gewoon betaald worden. Ernstig ongeluk in Buena Vista, dat vond gisteren plaats. Sowieso zijn er de afgelopen tijd veel grote verkeersongelukken. En dit kwam omdat er weer geen voorrang werd verleend. Het gaat om een ongeval op de kruising van de Orchila-weg en de Mayaguana-weg in Buena Vista. Een van de betrokken voertuigen, een pick-up, sloeg over de kop nadat deze in botsing was gekomen met een personenauto. En zowel de bestuurder van de pick-up raakte gewond en werd per ambulance naar de polykliniek gebracht. En er was ook sprake van grote materiële schade, zoals u ziet op de beelden. Gezaghebber van Bonaire waarschuwt voor bestuurlijke instabiliteit. Dat heeft John Soliana gedaan. Volgens hem is er sprake van een politieke crisis. En hij wijst naar de UPB die niet zou willen meewerken aan de vorming van een nieuwe coalitie. In een brief aan de Eilandsraad schrijft Soliana dat de vele politieke wisselingen sinds augustus vorig jaar de stabiliteit en de continuïteit van het bestuur onder druk hebben gezet. De situatie werd verder onzeker nadat de UPB op 30 juli het vertrouwen in de samenwerking met de NPB opzegde. De UPB op haar beurt heeft weer gereageerd en gezegd dat zij de enige fractie zijn die intact is sinds de laatste verkiezingen. En er steeds aan hebben gewerkt om stabiliteit in de politiek van Bonaire te brengen. Dus wat dat betreft leggen ze de brief van de gezaghebber naast zich neer. Niettemin, tot nu toe is er een bestuurscollege die niet meer
de meerderheid als steun heeft van de eilandsraad. Dus dat moet ook nog een keer opgelost gaan worden. Tot die tijd zie je dat het bestuurscollege nog wel aan het regeren is. Gewoon de zaken aan het afhandelen is. Maar er moet een keer een verandering in komen. Minister van SOAW lanceert project Barrio da Familia. Dat heeft de minister van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn, Charity America Francisca, gedaan. Ze heeft de afgelopen dagen verschillende buurtcentra bezocht in Soto, Terocora, Brievengat en Kustbatterij. Doel is om de kinderen een steuntje in de rug te geven bij de start van het nieuwe schooljaar. De bezoeken vormen tegelijkertijd de start van Barrio da Familia. Wijk is familie. Dat betekent dat de hele wijk kinderen kan helpen positief zich te ontwikkelen. En het is een initiatief waarmee de minister van SOAW dichter bij gezinnen en wijken wil brengen. En het gaat vooral in eerste instantie uit naar kinderen tussen de 8 en de 12 jaar uit gezinnen met beperkte financiële middelen. Zij hebben nu een schooltas en een speciale kleur- en activiteitenboek gekregen. En de titel van het boek is mooi en treffend. De weg is lang, maar je komt er wel. En dat is een initiatief van de minister van SOAW. Positief bericht. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Quality Services está um time completo que sempre apresenta trabalhadores preparados, capacitados e motivados para ajudar a companhia na necessidade. Quality Services está encargado mês com a parte de recruitment, onboarding, planificação de roster e avaliação de apresentação de cada trabalhador. Já assim, a companhia porque dá enfocar e vai criar experiência inovável para os gastos. Se você é um profissional na área de hospitality que clapa mais crescimento, mais oportunidade, mais reconhecimento, a mensagem aqui está para você. Você merece mais que somente um trabalho. Você merece uma carreira que cresce junto com você. For de housekeeping, te com liderazgo. Nós de Quality está conectado com um empregado que realmente está valorando o talento e a oportunidade aqui está real. Apoio sincero, um futuro como por querer. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Sommige problemen blijven zich voordoen. Zo is er afval gedumpt op Santa Catarina. We hebben een prachtige natuur op Curaçao, maar toch zijn er mensen die denken dat ze overal hun afval kunnen dumpen. En zoals u het ziet, ziet dat er slordig uit en zou er meer gedaan moeten worden om deze mensen aan te pakken. Maar dat blijkt lastiger dan verwacht waarschijnlijk. Veel vrijwilligersorganisaties hebben allemaal programma's en projecten om te zorgen dat mensen hun afval niet dumpen. Maar zolang mensen dit blijven doen, is dat natuurlijk dweilen met de kraan open. Opnieuw een waarschuwing voor mensen. Als je afval hebt, breng het gewoon naar de landfill. 4 dronken Latino's aangehouden. Dat gebeurde bij scherpe politiecontroles. De Schottergatweg bij de verkeerslichten richting de Gozieweg hield de politie een voertuig staande. Daarin zaten 4 mannen die afkomstig zijn uit Latijns-Amerika, die zwaar onder invloed van alcohol waren. Geen van hen was in staat om op een normale en verstaanbare manier te communiceren. Op een bepaald moment, toen de politie ze had aangehouden, viel de bestuurder, terwijl de politie erbij was, zelfs in slaap. Documenten werden gecontroleerd en die waren in orde, van de auto naar de mannen konden zelf geen verblijfspapieren laten zien. Dus ze zijn aangehouden om te onderzoeken of ze legaal op Curaçao verblijven. En natuurlijk met een waarschuwing en een boete voordat je niet zo dronken achter het stuur mag kruipen. Ook is er in een ander geval een dronken bestuurder aangehouden. Dat gebeurde bij de kerk van Santa Maria. Vond een verkeersongeval plaats en na het ongeval probeerde de bestuurder die het ongeluk had veroorzaakt weg te rijden. Dat lukte niet. De politie kwam ter plaatse en pakte de man direct aan.
Tijdens het verhoor en het onderzoek merkte de politie dat de bestuurder vermoedelijk onder invloed van alcohol verkeerde. En u ziet de foto's. Daarbij is te zien dat de politie de bestuurder onderwerpt aan een zogenaamde dronkenmanstest. En bij deze test laat de politie de bestuurder een fysieke coördinatieproef uitvoeren. Bijvoorbeeld op één been staan en dan de beide armen spreiden. Als iemand daartoe niet in staat is, beschouwt de politie dat als een aanwijzing dat de bestuurder dronken was. Dat was in dit geval. En volgens de informatie heeft de politie de bestuurder aangehouden. In de andere auto, waar de man dus tegenaan reed, zat een gezin bestaande uit een moeder, vader en 2 kinderen. Zij zijn na het ongeval erg geschrokken en de politie behandelt de zaak verder. Dan gaan we naar Aruba, want dat heeft een nieuwe stap gezet met de renovatie van Oranjestad. De regering onder leiding van premier Mike Eamon is al eerder begonnen met de renovatie. En dit is een nieuwe stap. Het project voor het voormalige pompstation is het resultaat van meerdere jaren voorbereiding. En volgens premier Mike Eamon is het heel belangrijk dat hier verder aan gewerkt wordt. Daar zijn ze in 2025 mee gestart. En er is onder meer ingezet op openbare aanbestedingen voor het herinrichten van de Wilhelminastraat, de restauratie van Fort Salman, de start van studentenhuisvesting in het centrum en diverse sociaal-economische en buurtvernieuwingsprojecten. Dan gaan we tot slot nog naar de internationaal nieuws. Bolivia, want die heeft een grensplan gelanceerd om de uitbreiding van Braziliaanse criminele groepen tegen te gaan. Dat is gisteren gebeurd aan de grens met Brazilië. Daarbij is een plan gelanceerd om drugshandel op het grondgebied van Bolivia te bestrijden vanwege de toenemende aanwezigheid van Braziliaanse criminele groeperingen. De regering schrijft de afgelopen weken 10 moorden toe aan huurmoordenaars. En dat is ongebruikelijk in Bolivia, een land met iets meer dan 11 miljoen inwoners. In het plan, dat veilige grenzen, Fronteras Seguras wordt genoemd, voorziet volgens een document dat het Boliviaanse ministerie van Binnenlandse Zaken in een grotere aanwezigheid van gespecialiseerde politie-eenheden langs de landsgrenzen. Het is makkelijker gezegd dan gedaan. Colombia deelt een grens van duizenden kilometers met Brazilië. En behalve de instroom van criminelen is er ook sprake van meer drugstransport. Dus Bolivia wil daar hard tegen optreden. Wij houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws voor u in de gaten blijven houden. Dat doen we maandag weer. Het is nu weekend. Heel fijn weekend. Tot maandag. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.